Nou, dit heeft hele grote gevolgen, want sowieso is het natuurlijk een blamage voor Nederland dat Unilever onder druk van grote aandeelhouders toch heeft gekozen voor Londen. Maar het is vooral een probleem voor Rutte, want hij heeft de hele tijd gezegd dat afschaffen van die dividendbelasting, dat doen we voor ons goede vestigingsklimaat, zodat bedrijven als Unilever hier blijven. Maar als Unilever weggaat, waarom schaffen we in vredesnaam die dividendbelasting af? Dus ik denk dat het vanmiddag bij de ministerraad heel erg druk gaat worden met journalisten.